eind deze maand komt een nieuwe single uit. Geschreven door Frank van Het en René Leblanc. En daar ben ik super trots op. En die hebben me benaderd en mijn boekingen gaat Sense Music doen. Dus het heeft in één keer een hele stijgende lijn. De nieuwe single gaat heten Een dag uit duizend dromen. Dus heel toepasselijk. Het klinkt een beetje als Een dag uit duizend dromen van de titel natuurlijk van Frans Bauer. Ja, zo klinkt het wel, maar zo is het totaal niet. Het is wel een lekker zomers nummer. Dus we gaan echt wel, we hopen dat het natuurlijk een beetje een hitje wordt en bij TV Oranje goed aangevraagd gaat worden. Want daar ben ik van afhankelijk natuurlijk. Er gaat zeker een clip opgenomen worden. Volgende week gaan we lekker een mooie locatie naar een mooie locatie op zoek. En dan gaan we er lekker vol tegenaan. Ik heb natuurlijk mijn 10-jarig artiestenjubileum. Ik ben natuurlijk 10 jaar geleden begonnen als klein mannetje van 12. En ik ga nog een concertreeks doen en er komt van alles aan. En voor de mensen die dat allemaal willen volgen, waar kunnen ze terecht? Op www.rutgervanbarneveld.nl en natuurlijk Facebook, Twitter. Allemaal onder Rutger van Barneveld zoeken en dan komt het helemaal goed.